Jan Cornelis Femmes was een winkelman in een Westhoek. Maar op 11 juni 1610 bracht een skipper hem naar het Griend. Ze bouwden een houten huis tegaar op een plak dat het hoger was. Robinson, cruise away, dat is wat zijn naam nou is. En in dat huis oppalen is hij hest versopen. In de nacht van 30 november kwam het water tot boven de zolder. En 27 dagen lang zag ik in hand voor ogen. De mist hong over de wadden, zo dicht als ze het nog nooit zien hadden. Robinson, cruise away, dat is wat zijn naam nou is. Cruise away, Robinson, cruise away, had zeevogels en vis. Jan Cornelis Femmes zat een jaar op wat. Jan Cornelis Femmes had een weddenschap. En wat het Jan Cornelis won? Nou, een naaie ploeg en bier in ton. Met een ander 1300 Caroli-gulden krijg je nog voor zijn schulden. Robinson, cruise away, dat is wat zijn naam nou is. Cruise away, Robinson, cruise away, had zeevogels en vis. Cruise away, had zeevogels en rauwe vis.